Goeie, welkom weerom bij de podcast Wraksel mij het wêrby't en mij de wraad. We zitten nu in de tredde serie. De eerste serie die ging over de antithese. Er binnen twee soorten of twee groepen van mensen. De tweede serie hebben we neemt omkering, want Jezus of God smiet de zaak op een kop. De mensen die we eerst sjogge als de rechtvaardigen en de goeden, die komen vaak verkeerd uit. De mensen dat de kerkeleiders en de geleerden in Jezus zijn tijd op del zeggen, die zegt Jezus als de verlennen. En die kwamen bij hem en die werden hersteld in ere en haar zonden werden verjoen. En dit is nou de tredde serie. Ik hoop dat die introductie schoon hast, dan wist wat het over gaat. Het thema is dus Ferbûn, waar God jeften jouwt, maar ook verplichtings aan de mensen. Ja, aan alle mensen. En daar zullen we het door hebben. In deze episode beginnen we bij het begin. Het eerste Bijbelboek, Genesis. En we doen dit in twee parten. Eerst zullen we zien naar de structuur als de opbouw van het boek Genesis. En daarna gaan we naar haadstikken 9, de eerste 7 versen, wat we lezen zullen over het Ferbûn dat God maakte met Noach en zijn naiteam. En daarin met alle mensen die juurte die leven. Maar ook met de hele schepping. Maar nou eerst over de structuur van het boek Genesis. Het woord Genesis betekent wording. Er is iets wat wordt, dat maken wordt. En dat vinden we vanzelfs in de schepping. Het woord Genesis is verwant met woorden als generator, die iets maakt, zoals elektrische stroom, maar ook het woord generatie. Dat is een geslacht van mensen. Generaties komen en die gaan. En dat sjoggen we ook in het boek Genesis. In Genesis gaat het over God die een nieuw begin maakt. Als we zien willen naar de structuur van dit boek, moeten we net letten op de haadstikken. Want die binnen pas letter in een geschiedenis bin die erin zet. In de 13e eeuw weer een aartsbisschop en die had het in zet. Nee, de structuur van het boek Genesis is tsien ferslaggen en die heet toledoten in het Hebreeuws, tsien toledoten en daarvoor komt eerst een prehistoarysk, een voorgeschiedenis en dat gaat over de schepping van de hemel en de aarde. En terug uit de geschiedenis, ook in het boek Genesis, zoeken we gruttere verhalen en lietse verhalen, die vaak de structuur hebben van een golf, een weg. En de gruttere wegen of golven die we zoeken, binnen de verhalen over de schepping van God. In zijn weg dan zoeken we dat God iets moois maakt. Hij bouwt iets op en dan is het goed. En dat is het mooi. Maar zijn mensen ben, die maakt je het stikken. En dan breekt de zaak aan en dan moet God weer een nieuw begin beginnen. En dat docht er ook. Want het boek van Genesis is het boek van nieuwe beginnings. Doet wie in China werken en daar ook de kerk helpen, toen heb ik een bibelstudie geschreven en publiceerd en dat heette Genesis. The Book of Beginnings. Elke keer sjoggen we ditzelfde patroon dat God iets moois maakt en dat zijn mensen binnen dan stikken met je en dat dan God weer een nieuw begin maakt. En daarin bloedt er werken aan het herstel van zijn koninkrijk. Het is Gods schepping en hij is de koning. Hij is het maken en hij had het te zeggen. Maar sommige engels en de mensen die zetten zich af van God en wonen net naar hem luisteren. Ze wonen zelfs God wezen. En zodoende zitten we nog steeds in deze strijd
tussen de duivels en de mensen die het met harren hebben en God, die zijn koninkrijk herstellen zal. In het boek Genesis kennen we trije skeppingsferslaggen. Het eerste hebben we al genoemd, de schepping van de hemel en de aarde in het eerste haadstik. Maar toen gaat het mis. En toen wordt alle stukken maken. De verhouding tussen God en de mensen, tussen mensen en tussen de natuur en de mensen, het gaat alweer mis. En het rekken stikken. Maar doet de mensen tegen slim en slucht worden, toen had God zijn, ik moet een nieuw begin beginnen. Want er is zoveel misbruik en er is zoveel geweld en er is zoveel deerslaan, dat dit kent ze niet. En toen had God de grote watervloed maken en daarna had er een nieuw begin maken, een nieuwe schepping. En dat zei Petrus, of Pieter, ook in zijn tweede brief, wat er zei dat God een eindmaker had aan de eerste schepping, aan de eerste wêrby't, en een nieuwe aarde maken terug de vloed. Nou is het vanzelf zo dat het is net een nieuwe aarde, maar het is een vernijde aarde, die weer schoonmaken is en zuivere is. Dat na de vloed, dan hebben we als het ware een nieuwe schepping. Maar daar houdt het net mee op, want de zonde komt er weer in en alles gaat weer stikken. En als de mensen dan een grote toer bouwen willen om daarmee de hemel in te komen, dan zegt God, dit is genoeg. Ik zei dat je met de hele wêrby't ingaan moesten om die vol te maken, maar je met blauwe olie op een stek om daarin machtig te staan, action me. Maar dat zal net barren. En toen had God de spraak van de mensen in een war zet en toen binnen de mensen alle kanten opteen. En toen had God een nieuw begin maken met Abraham. Om terug Abraham en zijn seed, dat is terug zijn nakomelingen, het koninkrijk van God te herstellen. Bij de profeet Jesaja bijgelijks sjogge we dat God Israël schepen had. Ja, hetzelfde woord dat is gebruikt in Genesis 1, bara in het Hebreeuws, is hier ook gebruikt. God is de schepper van Israël. Ja, en dat begon met Abraham. Eerst, wat is een ferbûn? Nou, een ferbûn als boen is eens een contract met regels die het opstelt binnen. Nou kun je zeggen, ja, een liefdesrelatie zoals in het huwelijk, dat is net mooi om te praten over een contract, want dat doet maar koart aan. Dochs is het zo dat mijn vrouw en ik trouwden, dat er al beloften waren en dat er ook een contract weer en werd tjoegen bij belutsen waren. En zo is het ook met de relatie tussen God en zijn volk. God wil het beeld van een boen als een ferbûn gebruiken. Nou is het zo dat zo'n ferbûn dat bestaat al in de oude tijden, net alleen nog bij het volk van Israël. Er wie een koning Hammurabi, die als grote koning andere volken oorwoon. En als er zo'n volk onderworpen hier, dan kon er een ferbûn sluiten met de onderworpen koning, de vasalkoning. En dan zou de grote koning de regels opstellen. En vaak wie het dan zo, dan zei er, ik zal voor je zorgen en ik zal je beschermen, maar dan moet je houden aan uw ferbûn. En net naar andere landen als koningen gaan om herrenhelp te zoeken. En je moet ook de bijdrage, de belasting brengen die we afsprutsen hebben, als dit ik je me verschreeuwen heb. Want als je me je daar net aan houdt, dan kan je er wis en zeker van wezen dat ik je net onschuldig had, maar met mijn leger kom om je me de les te leren. Dat is in het heel kwart een ferbûn. En God had het ook in zekere zin op deze manier aanbeen aan de mensen. Aan Noach en zijn familie, aan Abraham en zijn nakomelingen en aan
de volgelingen van Jezus ook in deze tijd. Maar we willen hier later verder nog op ingaan. We sjogge dat Abraham opgeleid wordt en traind wordt door God om de man te wezen die God betrouwt en in hem leeft. Maar we sjogge dat daarna de zaak al gauw weer misgaat. En ook al krijgt Abraham de beloofde zoon Isaac, hij is net een voorbeeld voor wat we verwachten schoon, voor de opbouw van het koninkrijk van God. En na Genesis, dan sjoggen we dat er ook weer lietse wegen en gruttere wegen binnen verhalen met dieptepunten zoals de tijd van de rechters en hoogtepunten van Samuel. Met koning Saul liep het eerst goed en dan gaat het weer het mis. Want God zijn eigen koning aanstelt, de man waans het er leef had en dat is David. En dan liep het alles aan de eind heel mooi te wezen, maar ook dan komt de zonde er weer in. Het is wel weer een hoogtepunt als David een tempel voor God bouwen wil, maar God zegt, nee, ik wil die familie terugzetten en er zal altijd een zoon van die op het troon zitten. Maar vanzelfs dat wie net Salomo, dat lieke eerst wel goed, want Salomo's naam betekent de prins van de vrede, maar hij wie net de echte vredesprins. En hij wie echt de tempelbouwer, maar uiteindelijk wie het net de tempel die God in zin hier. Want Jezus de Christus, dat zou de echte zoon van David wezen. En die zou de echte tempelbouwer wezen en de vredeskoning. En die is ook de ware zoon van Abraham, waar door God alle naties en volken van de aarde zegenet, door het evangelie. We sjoggen dat in Matthäus, het eerste vers van het eerste haadstik. Werd Jezus de Christus aanbeden wordt als de ware zoon van David en de echte zoon van Abraham. En in die trije skeppingsferslaggen sjoggen we ook een oorpatroon, want we sjoggen als God een nieuw begin maakt met Noach en zijn nijteam, dat God een verbond maakt. Net alleen nog met Herren, dat is alle mensen op de aarde sinds die tijd, maar ook met de hele schepping. We vinden dat in haadstik 9. We komen er zo op. En dan sjoggen we ook later, als hij een nieuw begin maakt met Abraham en zijn nijteam, dat er ook met Herren een verbond sluit, een beloftes maakt. Hij houdt ze zegeningen en jeften, maar hij stelt ook verplichtingen voor Herren. En dat is wat een verbond eens is. Nou het tweede deel. We zullen het hebben over Genesis 9. Gods verbond met de hele schepping en de hele mensheid. Ik lees van haadstik 9, de eerste 10 versen. Du zegene God Noach en zijn zwanen en hij zei tegen haar, wees vruchtbaar. Win aan in tal en maak je de aarde vol. Vrees en schrik voor jemme zul er wezen bij alle dieren van de aarde, bij alle vogels in de lucht, bij alles dat oer de groen kroept en bij alle visken in de zee. Ja, binnen zet onder jemme macht. Alles dat hem beweegt en libbet, zul eten voor hem wezen. Ik heb het jemme joen, krekt liek als het groene kroet. Alleen het vlees met het libben, het bloed er nog in, maar je jemme net eten. Zo net, jemme eigen bloed, zul ik ook opeerske. Van alle dieren zul ik het opeerske en ook van de mensen zul ik het libben van zijn mij mensen opeerske. Die het bloed van een mensen verriet, troch de mensen zul zijn bloed vergeten worden. Want naar het beeld van God had hij de mens gemaakt. En jemme, wees vruchtbaar en win aan in tal. Zwerm je uit oer de aarde en win daarop aan in tal. Nu willen we het eerst hebben over de structuur van deze tekst en dan willen we letten op de inhoud ervan.
Dat eerst de opbouw van deze tekst. Als we sjogge naar de paragraaf die we lezen hebben, dan valt dus op dat het eerste vers en het laatste een hoop hetzelfde binnen. God zegene Noach en zijn zwanen, en hij zei, wees vruchtbaar, win on in tal en maak je de aarde vol. Zegen en verplichting in dezelfde zin. En ohne een, het zande vers, en jimme, wees vruchtbaar, en win on in tal, zwerm je uit oer de aarde, en win daarop on in tal. God zegen en zijn verplichtingen komen together. God zegent de mensen, hij wil haar beschermen, maar God jouwt ook verplichtingen om ook de aarde vol te maken. Bruce Waltke die had een commentaar geschreven op het boek Genesis en die liet overal zien in de verhalen hoe dat opbouwd is als wegen dat de eerste versen en de laatste die jaren bien waren en ze omtrent hetzelfde en dat dan de volgende en de ene laatste ook bien variëren en dat dan weer zo'n golfpatroon hast. En dat is hier ook het geval. We hebben hier jeder oorsprutsen in de eerste serie de zesde episode. En we neemden het de kruisstelling of het chiasme. En dat sjoggen we hier ook weer. Het eerste en het laatste jaar bien waar. En als we van de eerste en de laatste naar het midden gaan, dan sjoggen we daar dat het gaat over Gods belofte dat hij de mensen beschermen zal. Hij stelt ons oer de beesten, oer de dieren van het veld, ja alle beesten op de aarde, zullen ontzag hebben voor de mensen en eens bang wezen voor ons. En dan in het midden zorgen we dat God ook nou de beesten aan ons jouwt om te eten. We mogen nou het vlees eten van de beesten. Als we maar eerst het bloed aantapje willen. Want het bloed staat voor het leven. En we moeten nog steeds respect hebben voor ons meeskepsels in de dieren van de aarde. Nou dan in kwart nog over de inhoud van deze paragraaf. Hoewel het woord Ferbûn je nog net neemt is, dat komt in het volgende vers, sjoggen we hier Dochs al het patroon van een Ferbûn. God jouwt een beloftes, God jouwt bescherming en God stelt verplichtingen. Er is een mandaat voor de mensen dat ze uitvoeren moeten. God heeft hetzelfde al eerder zijn in het eerste haadstik, het 28ste vers. Daar zegt ook in de mensen dat ze haar uitbreidje moeten en de aarde volmaatje moeten. En omdat dit hier weer zijn wordt, dat wijst er dus ook op dat dit weer een tweede schepping is en dat God weer een nieuw begin maakt. Nou is het ook zo, wat we lezen kennen in onze tekst, dat God nog heel tijd zegt dat de mens gemaakt is naar zijn beeld. Ja, we binnen maken als ben van God. We komen daar in aankom episode nog op waarom. Mensen binnen nog altijd maken naar het beeld van God. Wie weerspiegel je de glorie van God. Ja, net zo mooi en zo goed als het eerst weer. Want terug de zonde en de zondeval binnen der barsten komen in uw spiegels. En de glorie van God is net zo duidelijk meer te zien. Maar het is er nogal. Het stiert hier extra. En zo dwaan, dat denk ik dan, dat als God in u zegt dat we de hele aarde vol maken moeten, dan is dat net in de eerste plek mijn mensen, maar in de eerste plek met de glorie van God. En het is dus zo dat God de mensen boven de beesten stelt had. En daar moeten we ons aan houden. Maar er is ook een waarschuwing. We moeten daar geen misbruik van maken. We moeten nog steeds de beesten ook respecteren als schepsels van God.
En ook al is het zo dat we nou de beesten als eten krijgen, we moeten haar vlees eerst reinmaken en het bloed eruit rennen laten als respect voor deze beesten. En omdat we nog steeds als mensen schepen binnen neffens het beeld van God, zocht God ons ook als zijn ben. Ja, we leven vaak net als ben van God, omdat we net zijn heiligheid weerspiegelen, maar Dochs binnen we de ben van God. Ja, du kunt zeggen nou, met Genesis 9, alle mensen op aarde binnen Ferbûns ben. Waarom? Omdat God haar een rijkelijk zegen had met zoveel jaften in dit leven. En daarom zei God, nou must ik die hemelsgeheid opzitten en met hem leven willen, in dankbaarheid en in liefde en in trouw. Denk hier maar eens over na. We binnen net de toevallige producten van evolutie. Nee, we binnen maken door een levenheid om te leven voor zijn glorie en uw zegen. God had u een bijzonder lichaam joen, met uw handen en uw voeten en uw hasses, wat wie zoveel mee dwaan kennen. Hij jouwt u een geweldig verstaan, maar ook de wetenschap van goed en kwaad. Ja, God had u rijkelijk zegenen. Dat als dat zo is, dan moeten we ook deze heid die u zo mooi maken had, opzitten om hem te danken en in dankbaarheid en liefde met hem te leven. Want dat is het ware leven en daarvoor binnen we maken. En alleen nog daarin kunnen we worden wat we voor maken binnen. En dus is elke een schuldig om haar een hemelsgeheid op te zetten en in dankbaarheid met hem te leven. Ere aan God. Amen.